Dit project is heel bijzonder omdat iedereen in het park woont. Dus het heet ook parkbuurt. Er is veel ruimte voor groen en alle woningen hebben dus een directe relatie met het park. Dus geen traditionele voortuin, maar open veranda's, een verhoogd terras waar iedereen buiten kan zitten en elkaar ook kan ontmoeten. Dus dat is juist ook de bedoeling om het park te gebruiken. Kinderen te kunnen spelen, iets te kunnen organiseren. Ja, het is een heel bijzonder watersysteem ook hier in parkbuurt. Het water op de daken wordt opgevangen in bakken in de terrassen voor verticaal groen wat mensen zelf kunnen onderhouden. En er zitten waddies in het park waar ook water wordt gebufferd in de openbare ruimte. Zorgt ook mede voor een rijke flora en fauna. De kracht van het project is denk ik de verbinding en de integratie van een aantal verschillende schaalniveaus en disciplines. Dat stedenbouwkundig plan dat vormde voor ons een heel mooi uitgangspunt om mee aan de slag te gaan. En Heijmans had ervoor gekozen om de woningen een extra brede beukmaat te geven van 6 meter. En dat stelde ons in staat om alle woningen een dubbele deur te geven naar de veranda. Waardoor de veranda echt een verlengstuk is geworden van de woning. En er een hele mooie overgang is ontstaan tussen privé en openbaar. Toen wij hier in 2018 startten met deze planontwikkeling, toen zagen we uit de cijfers dat heel veel mensen hier de wijk uittrokken die een duurdere woning zochten. Daar hebben we eigenlijk dit plan voor gemaakt om die mensen hier vast te houden. Dat hebben we gedaan door grote woningen te maken, woningen met passende architectuur die bij de wijk ook hoort. En we hebben gezocht naar een planopzet wat ook helemaal in het groen gezetteld is. En dat maakt dat we de sociale stijgers hebben kunnen vasthouden voor dit deel van de Hoogvliet. En daar ben ik ontzettend trots op.